From the top, make it drop. That's a what? Now get a bucket and a mop. That's a what? Wat zit jij nog hier? Ik dacht dat jij moest werken. Ja, tot nog toe moet ik werken. Ik ben aan het wachten dat mijn baas mij belt. Om te zeggen dat ik niet hoef te werken, dat hij te veel personeel heeft of zo. Althans, daar hoop ik op. Maar ja, het is nu al zo laat. Die gaat niet meer bellen hoor. Ik ga maar douchen. Hallo? Waar is het zwarte shirt met die witte strepen? Die ben ik al 7 dagen kwijt. Zit die nou nog steeds in de was? Pardon? Die zit zeker al een week in de was. En die wil ik echt aan vandaag. Welk shirt? Waar heb je het over? Dat zwarte shirt met die witte strepen. Die heb jij een week op je kamer laten liggen over de stoel heen. En die heb ik sinds vanochtend pas gevonden. Oh. Dus. Ik zeg niets meer. Ik heb wel nog een mooi wit shirt voor je. Ik draag geen wit, dat blijft maar 2 minuten wit bij mij. Nou, dan weet ik het ook niet. Dan moet je het maar eerder in de was doen. Ik ben douchen. Tot zo. Laat mij nou eventjes met rust, nu wil ik ook rustig douchen. Waarom doet het geluid het nou niet? Doet niks meer. Harder. Wat Oeps, sorry. Hij stond nog geconnect met Bluetooth.